Dit is bestel nummer 1066. We beginnen heel even snel met de sjaal. Een langwerpige sjaal, rafeltjes aan de uiteinden. En dan een hele mooie kleur, zandkleur. Wacht, de andere kant is de mooiste kant. Ja. Zandkleur, bruin en oranje tinten erin. En dan zit er een gouden werkje in. 1995. Nou, zo'n sjaal pak ik altijd in een punt, dan wordt hij wel langer. En dan draai ik hem om, doe het maar even snel. Dan zie je ook dat hij mooi in een punt valt, een soort watervalletje. En anders heb je een recht afgekapte sjaal. Die is 1995. Gaan we vlug verder met de trui. Dit is weer zo'n hele mooie vlindertrui met een kabelpatroon. Mooi machetje aan de mouwen. Hier een stukje glad gebreid en dan kabels eroverheen. En hier zitten de kabels dwars gebreid. Dit is een hele fijne mix van viscose, modaal en polyamide. Dat is allemaal natuurlijk materiaal. Je kunt het vergelijken met katoen. 49,95 zijn ze. Er zit geen wol in. Toch zou ik ze op wol als 30 graden wassen, want dan blijft al dat gebreid spul echt het mooist. 1 maat. Ik heb maat 38 en je kunt ze sowieso dragen tot en met maat 42. Maat 36 kan ook. Dan zou ik hem wel voor zo'n puntje in mijn broek doen. Ik pak dan, zo zie je hem los, dan zie je dat hij hieronder iets losser valt. Ik pak dan hier altijd zo'n puntje, dat draai ik om mijn vinger. En dan steek ik daarvoor in mijn broek en dan sluit dat in één keer allemaal aan. En ik vind dat ook altijd leuker uitzien. 44 twijfelen we, dan zou ik even komen passen in de winkel, dan weet je het zeker. Ik heb hem gecombineerd met een bruine confipens. Hier zit een glans overheen, het is grotendeels viscose. Dan ademt het, transpireert het niet. Boven een elastische taille met een koordsluiting en zakken op de achterkant. Dit is 1 maat, maat 36, 38, 40 kan zeker en 42 kan vaak ook. Dat hebben we net nog geprobeerd. Maar dan zou ik het wel even komen passen in de winkel, omdat ieders figuur anders is. En dan willen we het gewoon zeker weten dat het past. Ze zijn 39,95. Je kan het bestellen op onze website baboe.nl of kom naar de winkel.